Welkom bij Scheldemondig. Ik ben Hendrien van Walbeek en vanavond hebben we het over een passie voor paarden, hartcoherentie en misschien nog wel veel meer. Ja, vast wel. Severien, welkom. Dankjewel. Welkom in de studio. Wil jij misschien even vertellen wie Severien is? Ja, ik ben Severien, ik ben 39 jaar. Ik ben mama van een zoon van 20 maanden. Ik heb CPTSD, maar CPTSD heeft mij niet meer. Dus complex posttraumatisch stress disorder. Geen geweldige start, laten we het zo noemen. Nee, dat snap ik. Ik ben geboren van een alcoholische vader. En ik heb een misbruik in mijn jeugd gehad als kind. Seksueel misbruik van mijn 14 tot mijn 15. Ben ik blij dat dat gebeurd is? Nee. Maar het maakt mij wel tot de persoon die ik ben vandaag. En dat ik dat allemaal mag gebruiken voor mijn missie uit te dragen. Dus dat maakt het dan weer heel waardevol. Ja, het is heel fijn dat je er zo open over vertelt. Je hebt een lastige start gehad. Wat heb je in de afgelopen jaren allemaal gedaan aan onder andere werk? Werk heb ik dan weer heel bijzonder, vooral in de mannenwereld gezeten. Eerst in de tabaksindustrie, dan in de bandenindustrie en dan in het bijzonder in de landbouwbanden. Met nog net iets mannelijker. Dat is heel specifiek. Ja, omdat voor mij, dat maakte het heel simpel. Ik vond vrouwen toen heel ingewikkeld. Ik was vooral bezig met het afblokken van emotie. Dan moest ik vooral niet voelen wat er allemaal omging in mij. En wat dat er niet in balans was. En ja, bij mannen kan dat ook gewoon. Hè? Die recht voor de raap, heel simpel. We maken het allemaal niet te ingewikkeld. Nee. En voilà. Het Mars-Venus-verhaal wat ooit is heel populair was natuurlijk. Ja, maar na een tijd, kom je wel in contact met jouw vrouwelijkheid. En dat is zo gebeurd rond mijn 30ste. Eerst met mijn paard en dan toch wel in een bedrijf waar dat voor een stuk wel mijn vrouwelijkheid door mijn direct management werd gerespecteerd en werd geëerd. Ook in mijn job. Ik was de enige vrouw op de baan die landbouwpanden verkocht. Dat lijkt me wel. Ik weet nog dat ik ooit bij iemand voor een klacht ging en dat iemand zei: je bent een vrouw. Ik zei: ja, waarom is dat een probleem? Nee, ik wil eigenlijk keihard beginnen roepen en schelden, maar dat ga ik dan niet doen. En ik dacht van, doe maar, weet je. Het heeft een voordeel dus. En ik zeg, als je dat toch wilt doen, doe dat dan maar. En nee, je bent een vrouw. Dus ik ben daar wel heel erg geëerd geweest in mijn vrouw zijn. Ja. En dat vond ik wel bijzonder, want ik had eigenlijk de mannenwereld opgezocht voor het ongecompliceerde. En dan toch zo ergens zo, En ik denk dat dat juist mijn kracht is geweest in die mannenwereld, van vrouw te zijn. Mannen konden dingen tegen mij vertellen die ze anders tegen een man niet gingen vertellen, waardoor dat we een zeker diepgang konden hebben in de gesprekken. En waardoor dat ik op een heel gemakkelijke manier eigenlijk aan de onderhandelingstafel zat. Ja, bekend voor mij wel iets wat bekend verhaal. Ja. Er zijn natuurlijk niet heel veel vrouwen in een heel specifieke banden, zeker echt mannenwereld, dat geloof ik. Maar jij zei ook tot jezelf komen, bij je vrouwelijk zijn komen. Jij bent paardencoach, je bent hartcoherentiecoach. Ja. Dat is een complete... ommezwaai. Ja, ommezwaai in een complete andere wereld dan wat je gedaan hebt. Ja, ik wou, nadat ik eigenlijk heel wat opleidingen had gevolgd binnen bedrijven rond zelfontwikkeling, rond die dingen, kwam ik in contact eigenlijk met hartcoherentie voor de eerste keer. Ja. En dat is een wetenschappelijk onderbouwde, meetbare manier om stressbestendigheid in het lichaam te gaan meten. En ik had zoiets van, dit vind ik echt wel leuk. Dan kwam coachen met paarden op mijn pad en dan ben ik dat eerst gaan volgen. En
de vraag komt dan heel vaak van... Ja, maar wat doen die paarden dan, Séverine? En dan, ja, weet je, het klassieke riedeltje van... Ja, paarden weerspiegelen onze gedachten en wat dat we doen, ons gedrag. En, want ze zijn vluchtdieren, zij toetsen constant hun omgeving af. Maar zij toetsen constant hun omgeving af, puur en simpel op veiligheid. Is iets veilig? Ben ik veilig om in verbinding te gaan? Nu, achter de hartcoherentietraining zit de polyvagaaltheorie. En de polyvagaaltheorie is eigenlijk de wetenschap van hoe wij ons als mens veilig voelen in de omgeving waarin wij ons bevinden. En dat vond ik dan heel bijzonder, want ik had zoiets van, ja, dit is geweldig. Want we gaan eigenlijk kunnen gaan bekijken van hoe veilig is de coach en hoe veilig is het paard en hoe veilig voelt de coachie of de cliënt of de persoon die in therapie komt zich in die setting. En ja, ik ben dat dan beginnen meten bij mensen die bij mij kwamen en dan zagen we dat er een hogere hartritmevariabiliteit is. Dus hoe hoger de hartritmevariabiliteit, hoe veiliger wij ons eigenlijk voelen en hoe beter we ook kunnen verbinden vanuit die theorie en vanuit die wetenschap. En dat is het bijzondere aan heel dit verhaal, want dan kunnen we eigenlijk zeggen van... Er is een wetenschap die zegt, hoe veiliger jij je voelt, hoe beter jij kunt je verbinden. Ja. Maar die hartritmevariabiliteit wordt ondersteund door de paarden. Die wordt verhoogd door de paarden. Heel bijzonder. Ja. Ik heb dan een grootschalig onderzoek gedaan. Daar heb ik heel veel uit geleerd. Maar de resultaten, zoals we al even hadden besproken, waren niet zoals verwacht. Maar wat dat wel heel mooi was om te zien, was dat er een veel hogere hartritmevariabiliteit was bij de coaches die bij de paarden stonden. En dat is wel een hele mooie natuurlijk. Want dat wil zeggen dat zij wel die connectie kunnen maken met het paard. Maar ja, om die veilige setting te gaan creëren, om daar een cliënt bij te roepen. En een coach, en zeker ook iemand die met paarden coacht, is natuurlijk bijna 24 uur in de buurt van paarden over het algemeen. Ik bedoel, je verzorgt ze. En iemand die als cliënt komt, hoe je zo'n persoon dan ook wil noemen, maar je wordt op zo'n moment gecoacht. Ja. Jij bent natuurlijk maar een beperkte tijd. Ja. Half uur, 3 kwartier, 1,5 uur, afhankelijk een half uur ongeveer. Maar het is een hele korte tijd waarin je natuurlijk bij een paard bent. Ja. Ik weet vanuit ervaring van mijn zoon, die heeft in het verleden ook wel coaching gehad. En dan stond ik altijd wel op een afstand om te kijken naar het proces. Niet om het te beïnvloeden, maar gewoon op hele grote afstand. En dan zag je inderdaad in die periode, hoe lang dat dan ook duurt, half uur, uur, maakt niet uit. Dan zag je daar toch verandering in dit geval mijn zoon komen, in die persoon komen, die dus gecoacht wordt op zo'n moment. En daar ook wel, ondanks dat misschien niet helemaal, soms hoeven dingen voor mij ook niet wetenschappelijk bewezen te worden. Als ik het kan zien aan mezelf of aan mijn naasten, dan is het voor mij, dan moet dat goed wezen. Ja. Ik ben het daar volledig mee eens. En ervaringsgericht werkende, dat doe ik dagelijks natuurlijk. Ja. Alleen kom ik uit een heel wetenschappelijke familie. Ja. En ook wel een beetje uit de wereld waarin natuurlijk gesproken werd over cijfers en dat soort dingen. En die mannenwereld. Dus ik voelde een zekere druk op mijn schouders van, leg het nu uit. En wat is de wetenschap hierachter en hoe kun je dat visueel maken? En ik ben ook wel iemand, als ik mij uitdaag, dan ga ik de uitdaging ook wel echt aan. En dan wil ik er ook wel echt voor gaan. Dus ja, ik had zoiets van, challenge accepted. Ik ga het gewoon echt visueel en aantoonbaar maken. En dat is nu wel een werk van lange adem. Dat is niet iets dat je zomaar even doet. Nee. Ik heb geprobeerd om dat in 1 dag op te stellen, maar dan creëerde niet de ideale omstandigheden zoals dat is in een 1-op-1 sessie met paarden. Ja. Ik zat met groepen van 10 tot 15 mensen met momenten. Dus dan heb je ook invloed van elkaar. En dat is juist net niet de bedoeling. Lastig. Ja, dat is juist net het lastige.
Maar ik zal misschien wel even uitleggen wat de hartritmevariabiliteit is. Nou, dat is mijn volgende vraag. Dus over dat hart en die hartritmecoherentie, die hartvaart... Ja, ik start met ons hart is een elektrische impuls. Ja. Hoe rustiger we ons voelen, hoe verder dat uitdijnt, hoe angstiger we ons voelen, hoe kleiner dat wordt. Ja. Dat is heel logisch. Ja, daar kan ik me iets bij voorstellen. Ik bedoel... we zijn al eeuwen kuddedieren. Ja. Dus als er iets onveilig was in ons entourage, nog voor we de taal hadden om met elkaar echt woorden om te spreken, konden we op die, zoals dat dan heet in de wetenschap, neuroceptieve manier gaan weten van er is iets onveilig, we moeten dichter bij elkaar komen, zodat we ons weren tegen de... Veiligheid. Ja, veiligheid, dat we ons kunnen weren tegen wat dat er van buitenaf kan komen. De vijand, zeg maar, die daar mogelijk kon zijn. En als we ons goed voelen, dan wordt dat wijder en dan kunnen we terug meer afstand nemen van elkaar, maar dan kunnen we ook beter verbinden met elkaar. Dus dat is het ene stuk. Wat is hartritmevariabiliteit? Hartritmevariabiliteit is eigenlijk, bij elke inademing gaat onze hartslag versnellen. Bij elke uitademing gaat onze hartslag vertragen. En als je oplet, voel je hem? Ja. Als je daar echt op gaat letten, ga je het echt wel voelen. We willen dat de hartritmevariabiliteit tussen de 11 en de 34 slagen verschil is tussen elke in- en uitademhaling als we naar een hartcoherentie toe. Oké, ja. Dus, heel kort uitgelegd, bij de inademing ga je naar 85, bij de uitademing ga je naar 60, dat is 25 slagen verschil. Ja. En dat is de hartritmevariabiliteit, in het heel kort uitgelegd. En hoe hoger die is, hoe weerbaarder en hoe veerkrachtiger ons hart eigenlijk is. En als je dat traint, dan gaan we zien dat dat verhoogt. En dat je eigenlijk, na 2 weken, hebben we echt wel de resultaten dat mensen zeggen het so what effect hebben. Dus als er toch nog iets was waar dat ze vroeger van opgejaagd geraakten of gefrustreerd of boos van waren, dat ze nu zoiets hebben, so what. Dat ze dat veel makkelijker over hun kunnen laten gaan. Ik heb zelf nooit geen burn-out gehad, maar je hebt natuurlijk diverse social media kanalen waarop je mensen kunt volgen die daar hun verhaal daarover vertellen. Dat vind ik best wel boeiend, want burn-out is natuurlijk een bekende aandoening, laten we het dan zo maar noemen op dit moment. Burn-out heeft natuurlijk gewoon te maken met aan de ene kant natuurlijk een stuk wat van buitenaf komt, van de externe wereld. Dus druk van buitenaf, druk van werk, druk van een baas, druk van collega's. Maar misschien ook wel druk van jezelf. Ja, het zijn niet de mensen. Er is een misvatting, denk ik, bij veel mensen, dat mensen die in burn-out komen, dat zwakken zijn. Mensen die in burn-out komen, zijn mensen die te lang sterk geweest zijn. Die te lang, en die op een bepaald moment breken, die te lang onder chronische of toxische stress hebben gestaan. Ja. Want stress aan zich is niet slecht. Nee, maar te veel, overal waar te voor staat is niet goed. Tevreden is nog oké. Ja, dat is het enige. Maar op een werkplek ervaar je natuurlijk heel veel stress. Ja. En als je ademhaling, je hartritme variabiliteit, ik kan het woord niet eens uitspreken, maar je hartritme niet in orde is, dat je je daar niet veilig voelt. Ja, dan kan je ook niet verbinden, dan heb je ook angst om daarmee naar buiten te komen, want dat is ook wat we heel vaak zien, dat is dat mensen niet durven te zeggen tegen hun overste, dat baas, leider, chef, weet ik veel wat is, tegen hun overste van het gaat niet meer. Ja. Het lukt mij niet. En als ze dat niet kunnen, dan lopen ze vast natuurlijk. Mm-hmm. En dan is de volgende slag dat ze gewoon wakker worden in hun bed en dat ze gewoon beseffen van, ik kom er niet meer uit. Nee, die komen er ook echt fysiek niet meer uit. Dat is dat lijkt nog niet eens op freeze, het vluchten en freeze verhaal, zeg maar. Maar die komen gewoon echt lichamelijk niet meer vooruit. Ik heb het gelukkig nooit meegemaakt, hoor. Ja. Ik ben heel, heel gelukkig daarin wat dat betreft. Maar als je het inderdaad gewoon ziet, dan
kan dat zo'n enorm effect op je hebben. Maar dat heeft dus ook te maken met... Ja, ik wijs hier op mijn hart, zeg maar, met mijn hartritme. Ja, het heeft alles te maken met... En dus ook met mijn ademhaling. Ja. Wat we zien bij mensen in burn-out is dat er een heel lage hartritmevariabiliteit is, omdat de ademhaling ook vaak heel hoog is. Ja. Het zal misschien de kijkers ook opgevallen zijn. Ik probeer altijd via mijn neus in te ademen. Dat is, we eten niet met onze neus, dus we ademen niet met onze mond. Is eigenlijk de regel. Dat is eigenlijk de regel. We hebben natuurlijk een instrument gekregen, een neus en een mond. Paarden kunnen niet ademen via kunnen niet inademen via hun mond. Ze kunnen uitademen via hun mond, maar ze kunnen niet inademen via hun mond. Dus eigenlijk is het als mens heel gek dat wij wel via de mond inademen, zeg maar. Dat is een heel raar verhaal. Het is heel erg gekomen omdat we zijn beginnen praten en dat we dan in ademnood komen en dan zeggen we... En we willen dan zo snel gaan praten dat we natuurlijk naar adem happen. En zo komen we nog meer eigenlijk in ons vechten-vluchten-reflex. Ja. In die stress die stijgt eigenlijk. En de maatschappij, ik bedoel, we hebben natuurlijk een ander soort maatschappij gehad dat over 1 eeuw, 2 eeuwen, 10 eeuwen geleden spraken natuurlijk, waarbij je echt moest vluchten voor externe factoren. Dus dieren die niet zo vriendelijk waren, laat ik het dan zo zeggen. Maar inmiddels hebben we een heel ander soort stress. Ja. Want we hebben een huis. Ja. Die moet betaald worden. Ja. En we hebben last van de energierekening van op dit moment. Ja. We hebben last van dure boodschappen. Dat is natuurlijk een heel ander soort stress die je ervaart dan in een maatschappij waarin je wel om je veiligheid moet denken en dus ook om je hartritme en je ademhaling natuurlijk. Ja, het ding is dat ons lichaam de stress die van buitenaf komt door die facturen die moeten betaald worden, door dat huis dat moet afbetaald worden en zo. Ons lichaam ervaart dat nog op exact dezelfde manier. Ja. Als 30.000 jaar geleden toen er een mammoet ons ging aanvallen, bij wijze van spreken. Ja. Dus ons lichaam kent dat verschil niet. Nee. En dat is wat dat maakt dat we dan in ons lichaam gewoon heel veel onrust krijgen, dat we problemen krijgen als obesitas, want ons darmen is daar allemaal, dat hangt allemaal samen. Helemaal, dit hele stuk hangt aan elkaar vast. Jaren hebben we geloofd dat dit niet aan elkaar hangde, maar we waren wel vergeten dat hier de hals was en dat hier heel veel van achter in ons, via onze cervical, heel erg aan elkaar hangt. En dat daar een heel belangrijke 10e zenuw hangt, die eigenlijk ons hele autonome zenuwstelsel dirigeert en die zegt van, ja, maar dit is het signaal dat het hart geeft, dus moeten we dat en dat en dat allemaal in gereedheid brengen in het lichaam. En wat we heel vaak zien bij mensen is dat bij obesitas bijvoorbeeld, dat kan een reden zijn van een ontregeld autonoom zenuwstelsel, omwille van het feit dat je gewoon je voeding te lang in je darmen blijft zitten. Ja. Of mensen die heel mager zijn, omdat het er gewoon de darmen het niet meer opnemen. Maar goed, we ervaren een bepaalde stress. Onze ademhaling is niet goed. Gaat dat ook niet de goede kant op. Jij bent nu paardencoach en hartritmecoherentiecoach. Ja. Als iemand naar jou toe komt, waar help jij ze mee? Wat is voordeel van naar jou te gaan? Maar wat kan ik bij jou leren? Langs de ene kant ga je kijken naar, als de mensen dat willen, van waar komt het hele stresspatroon vandaan? Ja. Hoe kunnen we zorgen dat morgen in het dagelijks leven dat stresspatroon drastisch beter onder controle is? Ja. Want we hebben niet onder controle wat anderen doen, maar we hebben wel elke dag onder controle hoe we zelf omgaan met alle stress. En dat is waar ik mensen wel heel graag op wijs van. Je hebt heel veel zelf in handen. En 2, ik ga ook hartcoherentietraining aanleren. Dus we gaan echt uitzoeken van wat is jouw ideaal ademritme. Want ja, adembegeleiders zeggen dan 6 ademhalingen per minuut.
leuk en aardig. Ik heb een ex-triatleet die zit op 4 ademhalingen per minuut. En ik heb een vrouw die net uit burn-out komt en die zit op 7 ademhalingen per minuut. Ja. 6 ademhalingen per minuut is het gemiddelde. Ja. Nee. We maken het gemiddelde, maar we zijn niet het gemiddelde. Nee. We zijn niet gemiddeld. Dus ja, daar vind ik dat er een duidelijk onderscheid kan gemaakt worden. En dan gaan we eerst uitzoeken van, ja, wat past bij jou. En dan is het natuurlijk aan de cliënten zelf van dat thuis te gaan doen. Ja. En dat kan ik aan de hand van mijn meetapparatuur. Ja. Dat ik aansluit op mijn computer, kan ik echt gaan kijken van dit is een meting die we doen bij de eerste sessie. Na 2 weken doen we een nieuwe meting. En na 6 weken doen we nog een nieuwe meting. En wat ik dan doe is van de psycho-educatie die daarbij te pas komt, die krijgen ze gewoon via een YouTube-filmpje bij hun thuis te bekijken. Ja. Omdat ik mij dan veel liever ga concentreren van zijn er patronen uit de kindertijd waar dat ze op vastlopen, waardoor dat ze die stress ervaren. Hè. Als jij altijd ouders hebt gehad die bijvoorbeeld zeiden van ik geef alleen maar aandacht aan mijn kind als we goede punten hebben op school, dan ga jij van jouzelf een patroon ontwikkeld hebben van ik moet goed presteren, want anders krijg ik geen liefde. En dat is een patroon dat je meeneemt in jouw volwassen leven. Ja, dat klopt. Ja, dat zie je om je heen wel. En ik herken ook wel natuurlijk kleinere dingen, maar je herkent wel dingen daaruit. Dat is nu een patronen die je van vroeger uit meesleurt. Ja. En die overtuigingen die eigenlijk in jouw leven en waar dat we eigenlijk naar gaan naar kijken en kijken van is dit nog dienend voor de persoon die jij vandaag bent? Ja. Dat is wel een heel belangrijke. Jij helpt dus mensen die onder andere natuurlijk overspannenheidsklachten, burn-out-achtige klachten, die natuurlijk uitvallen. Ja. Iemand die uitvalt met een burn-out kost gemiddeld €60.000. €60.000 en die zijn dan gemiddeld 293 dagen afwezig. Ja. Dat is bijna een heel jaar. Dat is bijna een heel jaar. Behoorlijk. Ja. Jij bent ook onderdeel van het werkfit-traject, of jij wordt onderdeel van het werkfit-traject. Ja. Ik werk onder de flagship van Remy4U, die een contract hebben met het UWV. Ja. En dat zijn eigenlijk mensen die 1 jaar tot 3 jaar verwijderd zijn van 3 tot 5 jaar verwijderd zijn van de arbeidsmarkt. Ja. En dat kan door verschillende klachten komen. Dat hoeft daarom niet altijd burn-out zijn. Dat kan ook andere fysieke problemen zijn. Maar in het bijzonder, momenteel 21% van de mensen valt uit door burn-out. Van alle zieken is het 21% die door spanningsklachten thuis zit. Dat is veel, hè? Dus, en die mensen gaan begeleiden terug naar de werkvloer. En die ook weerbaarder en veerkrachtiger gaan maken om terug op de werkvloer te komen. Want het is allemaal leuk en aardig van, ze moeten terug naar het werk, maar als ze terug in het werk komen met dezelfde overtuigingen en dezelfde patronen, dan zijn we over 3 maanden, jaar weer. Dan verandert er niks natuurlijk. Dan verandert er niks. Maar dat is mijn gedachte daarin. Ik denk dat je zelf in zo'n situatie ook iets moet veranderen in jezelf en in de manier waarop je benadering van je werk en de externe factoren en alles eigenlijk hebt. Wat kun je zelf eigenlijk doen als mens? Als je in zo'n situatie zit. De eerste stap is de bewustwording van ik zit echt wel vast in dit probleem. En te gaan zoeken naar hulp. Dat hoeft daarom niet bij mij te zijn. Snap ik. Van harte welkom, uiteraard. Maar alles start met bewustwording. Waar loop je op vast? Wat gaat er mis? Waar kunnen we mee aan de slag? En dan die patronen gaan blootleggen om van blindelings erin te lopen naar in eerste instantie te merken van shit, ik ben er weer in gelopen. En de volgende stap is, ik zit er middenin, ik moet er nu uit. Ja. En de volgende stap is, voordat je in die situatie zit... Wacht. Dat gaan we niet doen. Dat gaan we niet doen. Ja. Dat is het patroon van bewustwording. Ja. En dat ik vind het wel heel herkenbaar hoor. Want ik ga niet zeggen... Ik heb een aantal keren wel klachten gehad wat erop leek op burn-out.
Maar voor mijn gevoel heb ik altijd net aan het randje gestaan en gedacht... oh, wacht even, dit is wel een hele grote afgrond. Misschien moeten we even een stapje terug doen. Dus op een of andere manier heb ik me dat dan... Maar het is niet goed dat je op die afgrond staat, want dan ben je al te ver gegaan. En het is nog veel erger als je nog verder doorgaat. Sommige mensen hebben het ook gewoon nodig om eens in het zwembad te springen en tot op de bodem terecht te komen. En ik zeg dan ook altijd zo, mensen die zeggen, ja, maar ja, ik zit helemaal op de bodem en ik weet het niet meer. En dan zeg ik altijd van, ja, maar als je op de bodem staat, dan heb je wel tenminste een goede afzet om terug naar boven te geraken. Dus het komt helemaal goed. We zien hier toevallig een foto van. Ik vind het een hele prachtige foto van. Ik denk dat dat heel duidelijk weergeeft van wat jij doet met een opstelling van 2 stoeltjes in de buurt van de paarden. Ja, dat is gewoon in de wei. Om die hardcore... Het is trouwens prachtig weer op die foto's. Ja. We gaan gelukkig alweer naar het goede weer toe. Maar het geeft natuurlijk wel weer dat jij natuurlijk in combinatie met... zij kunnen ook heel goed die patronen blootleggen. Zij kunnen ook echt wel heel goed teruggeven aan mensen van... hey, hier loop jij op vast, hè? Ja. En dit is wat jij doet. Dat zie ik ook heel hard bij cliënten. Dat een van de paarden gaat liggen en echt niet meer recht komt. En dan zeggen ze van, ja, zo voel ik mij eigenlijk wel. Ja. Helemaal lam geslagen. Ja, heel duidelijk. En dan denk ik van... Ja, ik vind het wonderbaarlijk hoe paarden toch heel snel aan je duidelijk kunt maken wat er onder het oppervlakte zit, zeg maar. Ja. Het is echt heel bijzonder om dat altijd te zien en mee te maken. Ja. Tot slot nog even een paar dingen. Jij zit in de polder van Biervliet. Ja. Hier min of meer in de buurt natuurlijk. Ja. En als ze jou willen vinden, kunnen ze jou vinden onder jouw bedrijfsnaam. Ja. Viveki. Ja. Maar dan wel .be, dus niet... .nl kom je ook terecht. Oké. Ik heb ze alle 2. Yes. En ze komen gewoon op dezelfde website. Omdat je natuurlijk van oorsprong Belgische dame bent, maar wel in Nederland woont. Ja. Leuk. Ja, ik wou de Belgische markt ook meenemen. Nee, je hebt groot gelijk. Maar dit is een prachtig uitzicht van bij jou, dat weet ik dan toevallig. Dus ja. En super bedankt voor de uitleg die je wilde geven over hartritmecoherentie, over ademhaling, over paarden en de synchroniteit die daar in elkaar zit. Dankjewel voor de uitnodiging. Dankjewel dat je hier in de uitzending was. Ik hoop dat jullie er weer wat van geleerd hebben. Ik in ieder geval toch weer wel. Weer heel veel nieuwe dingen geleerd. Ondanks dat ik vroeger bij de biologieles wel opgelet heb. En toch leren we elke dag nieuwe dingen. Dank u wel voor het kijken en tot de volgende keer.